vandaag ga ik lumper maken. Wat heb je nodig? Nou, allereerst voor het kroketje, ketanrijst. Ketanrijst is glutenvrije rijst. Het is kleverige rijst, dus een compacte rijst. Vergelijk het een beetje met paella rijst of risotto rijst. Voor die rijst heb ik klaarstaan een kokoswater. Ik heb 60 gram geraspte kokos opgelost in heet water. Die ga ik straks zeven en daar gaat de rijst lekker ingekookt worden. Dan doe ik daar wat kruiden bij. Dus reestengel, citroengras, pandanblad. Pandanblad is een beetje vanille-achtig blad, wat ze ook in zoete gerechten verwerken. Jeruk purut, dat is die kaviar limoenblaadjes. Nou, mijn moeder in de hemel die zou zeggen, nee, moet niet. Maar ik vind het lekker. Het geeft net even een frischere smaak aan het rijstkroketje. En de rijst maken we op smaak met een beetje suiker en een tikje zout. Dan voor de vulling, kipfilet. Ik heb de kipfilet gestoomd. Dan blijft hij wat lekkere malser. Dat heb ik al van tevoren gestoomd. 2 hele kipfiletjes, ongeveer 300 gram. En die ga ik straks plukken. En de kip die gaan we dan boemboel. Dus die gaan wij kruiden met ui, knoflook, kemiri. Laos heb ik hier. Laos is galampa wortel. Galampala wortel. Nou, dat ga ik zo even opzoeken en dan zet ik het hier even bij. En het is een iets mildere smaak dan gember. En dit zijn dauw salmbladeren en het is Indisch laurier. En Indisch laurier is een totaal andere smaak dan de Italiaanse laurier. Of de laurier die je ook bij de draadjesvlees doet. Maar kan je die dauw salm niet vinden, dus dat Indisch laurier niet vinden, joh, geen probleem, gebruik dan 1 laurierblaadje. Terrassi gaat erin, terrassi bakkar. Ja, dat is dat garnalen, gefermenteerde garnalenpasta, wat echt die Indische smaak geeft. Als kruiden heb ik jinten, ketumbar, dat zijn eigenlijk echt de Indische smaakmakers. En de kunyit. De kunyit is kurkuma. En ik baal als een stekker, want ik heb eigenlijk zo'n pen die dan leest wat, wat in mijn potje zit. Spreekt die uit. Misschien heb je dat wel eens in een eerder filmpje van mij gezien. Maar ik ben die pen dus kwijt. Misschien heb ik het weggegooid, heb ik het gebruikt en opgeruimd en in een vuilnisbak gegooid. Nou, ik baal als een stekker. Maar goed, er komt vast een oplossing voor. First thing, oh ja, en bij die kip gaat er ook nog kokos, santenblok. Dus die ben ik vergeten klaar te zetten. En dan gaat er een kwartstuk van het santenblok gaat straks bij de kip. En dan krijg je een lekkere smeuïge, kokosachtige, smakelijke vulling. Oké, ik begin met het wassen van de rijst. De rijst heb ik gewassen, 5 keer gespoeld. Ik weet niet waarom 5 keer, dat is gewoon misschien een autistisch trekje van mij. Maar goed, gewassen. Dus ik ga het kokoswater erbij doen. Nou, ik heb hier een zeef. En dan pers je als het ware die kokos erin. Ja, dat je gewoon een lekkere kokoswater erin krijgt. Ik heb die kokos met dat water heb ik best wel een tijdje laten staan. Zeker minimaal 20 minuten. Want dan is dat kokos helemaal opgenomen door dat water. Die smaak, het ruikt zo, ik ben zo gek op kokos, hè? Ik weet niet wat dat is. Ik vind ook altijd lekkere zonnebrand met kokosgeur. You hate it or you love it. Maar goed, pers het erin. Even kijken. En nou heb ik gezegd 300 milligram. 300 milliliter bedoel ik water, dus dat kokosvocht. Alleen de rijst moet wel iets onder staan, dus ik ga dat zo even checken. Of daar nog
voldoende water in zit. En die rijst die laat je dan straks eventjes staan. Nou, echt een half uur. Even. Nou, er mag wel wat water bij. Want die rijst moet gaan wellen. En nou heb ik wel eens gezien dat mensen in een recept zeggen, laat het een hele nacht. Nou, ik zal het je niet aanbevelen, want ja, het wordt een soort pap. En dan ja, krijg je een paprol. Niet lekker. Zo. De rijst staat onder. Die zie je bijna niet meer. En dan ga ik die smaakmakers erbij doen. Dat is dus die down pandan. Pandanrijst, dat kennen jullie vast wel. Heel aromatisch. Zeeestengel. Daar leg ik een knopje in. Gaat erin. En met jorenpoedelblaadjes. En dit zet ik dan eventjes een half uurtje weg. En tijdens dat half uur dat de rijst zeg maar al het vocht en zo gaat opnemen, ga ik alvast de boemboe maken voor de lumpervulling. Voor de boemboe begin ik met het fijn malen van de kemirinoten. Als je een oelekan gebruikt, dus een chobek, dan begin je eigenlijk altijd met de harde dingen. Nou, de kemiri, de meeste mensen die gaan ze altijd eerst even poffen. Dat heb ik in dit geval niet gedaan. Vind ik niet echt nodig voor in de lumpervulling. Dan ga ik verder met de wat vlezige stukjes. In dit geval de wortel. En dat is in dit gerecht is dat dus die laos. Hè? Dus die, ja, noem maar milde vorm van jahe, van gember. Even erbij. Nou, nu heb ik vanmorgen gesport. En wat biceps getraind. Had niet gehoeven. Het is nogal zwaar werk. Dan gaat erbij terrassie. Kwart stukje. Zoveel ongeveer. Nou, het ziet er heel veel uit, maar dat gaat er echt wel bij. Ook weer even lekker er doorheen vijzelen. Dan de knoflook. Ik heb 4 tenen. Je kan de knoflook ook eerst kleine stukjes snijden, maar ja. Houd simpel, schat. Lieve lui dan moe. Dus ik dacht, ik gooi ze er in één keer in. Het wordt vanzelf wel plat en opgenomen. En zo. Gedaan. Ja, en dan moet ik dus die kruiden erbij doen. Nou, ik ga ervan uit dat ik doe het een beetje op de gok. Ik heb eigenlijk zo'n telescoopbril. Nee, dat ga je niet opdoen. Dan zie ik precies wat ik erin doe. Maar... Oké. Nou, een theelepeltje cognit. Een halve eetlepel ketumbar. Ja, dit is ketumbar. Nee, een hele eetlepel ketumbar. Zo. En een halve eetlepel tinten. En dit is echt voor die echte Indische smaak. Oké. Nou, dan ga ik nog even verder met die mengen van al die kruiden. Dat je echt een smeuige pasta krijgt. En dan gaan we dat straks lekker bij de kip doen. Dan snijd ik de ui. Ik heb altijd een vlijmscherp mes. En ja, het moet niet gesnipperd zijn. Het moet echt ja, vlokkenachtig zijn. Ook niet te dik. Het moet wel in je mond kunnen passen in één keer, zonder dat je het hoeft te snijden. Grove stukken. Die ui gaan we zo even aanzetten in de wadjan. Dat het mooi glazig is. Dan gaat de boemboe erbij en dan gaat de kip erbij. Het leuke van lumper is dat het zo'n populair iets is geworden. Iedereen vindt lumper wel lekker of heeft het wel eens ergens geproefd.
En vooral mijn vriendinnetje Saartje en dan haar 2 boys, die wonen tegenwoordig in Italië. Die zijn gek op lumper. Dus ik dacht, nou ik ga het een keertje voor hun maken. En dan met een rijst van, tenminste zo'n rijst omhulsel zeg maar. Van een risotto rijst. Ja, want katanrijst kun je vast niet krijgen in Italië. Nou, ik moet eerlijk zeggen, het was geen succes, maar de smaken waren wel goed, zei ze. Maar ja, je hebt dus echt die katanrijst nodig, hè? Die glutenvrije rijst. Nou, de kip heb ik uitgeplozen. Zo. En dan gaan we alles lekker aanmaken. Dus we gaan naar de wok. Noem mij autistisch, maar wat ik alvast heb gedaan, ik vind dat voor mezelf gewoon makkelijk. Ik heb al de porties gemaakt. Ik heb de hoeveelheden gebruikt voor 20 lumpers. Dus ik heb 20 keer de vulling afgemeten. En 20 keer die rijstbolletjes. Nu heb ik een heel leuk contact. Nieuw contact. Dat klinkt spannend. Via YouTube eigenlijk opgedaan. En dat is Frank de Val. En hij woont volgens mij in Rotterdam. Die heeft mijn YouTube filmpjes gezien. Hij heeft mij gemaild en hij zei, joh, ik ben ook vroeger door een ongeluk slechtziend geraakt. En dan weet ik niet precies of hij nou daarvan weer genezen is. Maar hij vond het super interessant om alle hou het simpel schat dingetjes van mij te volgen. En hij attendeerde mij op een lumperstempel. Hij zegt, joh, ik heb een stempel, plak plak. En dan zijn die lumpers snel gemaakt. Nou, ik heb gezocht en gezocht, ik heb geen idee wat hij bedoelde. En nou, wat Frank dus gebruikt is een soort stempel. Gaat tussen 2 plastic folies en dan heb je allemaal gelijke stukken. Super oplossing. Waar het te koop is, I don't know. Ik maak mijn handen een beetje nat. Ik pak dus zo'n bolletje. Waar is mijn plastic? Oh, het plastic ligt hier gewoon. Zet ik in dat plastic. En wat ik dan doe, ik vouw hem dicht en dan plet ik die rijst plat. Gewoon plat. Nou, ik zeg niet als een kleine, ja, vierkant rechthoek. En dat gaat super snel. Dus Frank, als je kijkt, dit gaat ook snel. En ik heb allemaal gelijke bolletjes, dus ik weet precies wat ik erin moet leggen. Dan gaat daar dus, dit is een eetlepel vulling op. Zet je ongeveer in het midden. Dan rol ik het weg. Zie je? Beetje in. Zijkantjes dicht. En dan rol je hem. Je kan ook een sushi matje eventueel nog gebruiken. Maar ik doe het zo. En ik rol ze dicht. Als een snoepje, de zijkanten. Het zijn kleine lumpertjes. Maar gewoon lekker als een snackie. Het hoeft geen lunchpakketje te zijn. Nou, en dit is toch echt de allerlaatste lumper die ik rol. En dat hou het simpel schat. Ik zeg het voornamelijk tegen mezelf. Oké, weet je, de receptuur is niet moeilijk. Is redelijk eenvoudig. Alleen het is best wel veel werk. Maar goed, dat was de laatste lumper. Ik ga ze zo direct per 5 stuks verpakken en dan lekker invriezen. Ik wil jullie onwijs bedanken voor het volgen van mijn kanaal. En ben je nog niet geabonneerd? Doe dat dan. Want wie weet heb ik straks een receptje wat weer heel simpel is en jij ook kan maken. En ja, wat vergeet ik nog meer? Oh ja, het recept kun je teruglezen op www.deblindoblogs.com bij Blindo is Cooking. Maar de link heb ik ook hier onder het filmpje gezet. Ik zeg tot de volgende keer. Doei! En hou het simpel voortaan, hè. Doei!